Hij zit erop, de Grutte Frieske Sopaton. 24 uur sopsieren van Frieske tomaten. Voor de medium waart in de keuken van de hotelskwallen van het Friesland College het lid op de 2400ste en laatste pot draait. En borgmeester Vet Kronen is de keeper. Ik voor de organisatoren, de koks en de tientallen vrijwilligers wie het een marathon. Dus elke 3 uur kwam je weer een hele groep vrijwilligers. Goeiejoen of goeiemorgen of goeienacht. En die gaan weer aan de bak. Dus we hadden heel weinig tijd om persoonlijk contact, goeiedagen of koffie drinken, want het systeem moest draaien blijven. Dus dat vond ik weer een uitdaging, maar complimenten aan de vrijwilligers die er aan mij werkt. Maar zo'n leiding de boycott van agrarische producten terug Rusland vreeg de actie ook aandacht voor het vergriemen van eten en voor het zinloos onslepen van eten uit 4 boetelanden. Het tal van de potten is het symbool voor de 2400 kilometer tussen Ljouwert en Moskou. Er zijn al verskatenpotten verkocht, likos begelijks die aan de bekende chefkok Henk Markes, die via Marktplaats het heeste bod uitbracht op een doze. Het wie een soort werk, maar nevens de organisatoren is de actie een groot succes. Als wij zien hoeveel reacties wij krijgen van mensen die het graag komen willen te sieren, mensen uit alle lagen, leeftijden, geslachten, landsdelen, daarbij rekt het wat. Iedereen komt hier te eten sieren omdat ze zeggen, het moet inderdaad oorsmeijers eten. En dat weer eigenlijk ons doel. Snijn willen de potten te keer aanbieden op het Uitfestival in Ljouwert.